She stood in the street, smiling from her head to her feet. I said, hey, what is... Bloemenbuurt heeft zijn bloemist. Kees Flowershop schoot in de roos. Want op de hoek van de Groenstraatweg en de Gouden Redenstraat is vorige week woensdag de Flowershop geopend. Eigenaar is de jonge Kees Bijmers, 21 jaar, die na 5 jaar praktische en theoretische ervaring in kwekerijen, bloemisterijen en op vakscholen de stap naar een eigen bedrijf gewaagd heeft. Dus 40 hier in de Blom nou? Precies 40 jaar, ja. Hoe is dat? Nog altijd leuk. We houden van ons vak. We zijn bloemisten in hart en nieren. Wij houden van onze bloemen. We houden van de inkoop. We gaan 2 keer, 3 keer in de week gaan we naar Eelde, naar de veiling. Het veilinggebeuren geeft een kick om elke keer weer de mooiste bloemen uit te zoeken die wij dus mooi vinden. Ook ik zelf mooi vind. En waarvan ik denk, oh, dat vindt het personeel ook leuk om mee te werken. Ja, ik hou er elke dag van. Als Kees er binnenkomt met de handel en mooie takken en mooie, zoals nou de ilexen. Ja, dan zie je alweer dingen voor je wat je er van mij ziet kennen. Dat is heerlijk. Je bent helemaal mooi vergroeid eigenlijk. Ja. Dat kan ik wel wat zeggen, ja. Ze was koud en ik altijd wel eens van, mevrouw te jaren, lang in de zaak, dat komt net goed. Maar nee, met een hoop plezier. Dus als het weer opnieuw moest, dan dienen we het weer. Ja? Ja, ja, beslist. Die bus van je. Ja. Die mooie man. Nou, dat is net Kees, Ja. hè? Nou, we hebben een hele mooie opvallende bus. Dat is een reclame geweest jaren geleden van Fleurop. Die reclamecampagne van Fleurop was afgelopen. Wij waren naar een nieuwe auto toe. Toen zei mevrouw, die reclame die moeten wij op onze bestelauto hebben. Zo zeggen wel wat in die man. We vonden dat eigenlijk wel een beetje gewaagd eerst, een blote man op een auto. Maar we hebben het dus toch gedaan. Nou, iedereen in Leeuwarden kent ons inmiddels met die naakte man op de auto. Maar we worden goed herkend. Iedereen die ziet ons rijden. En we laten heerlijk staan, want wij vallen er fantastisch mee af. Nou, toen ben ik naar Mim te gaan en ik zei, wat zei Mim van deze man op de auto? Ze zei, die man die heeft kracht van u, die heeft zin om een bos bloemen te brengen. Daar word je vrolijk van. Ze zei, je er nou een frommes op gieten met zakken jassen. Ja, dan komt hij niet meer in de winkel vanzelf. Maar deze man die bruist en ja, dat is, het is ja, we kunnen net met een logo erop dan. Nee, het is echt een leuke reclame die tenminste opvalt.